Voor de derde keer werden uit duizenden Nederlandse en Belgische kandidaten 16 deelnemers gekozen. Ze worden zonder tussenstop gedropt op de onbewoonde Robinson-eilanden. Mannen en vrouwen gescheiden. 47 dagen zullen ze daar overleven. Met, maar ook tegen elkaar. Een afvalrace in een wereld waar je nooit weet wat morgen brengt. Om de paar dagen wordt er iemand weggestemd op de eilandraad. Tot er eentje overblijft. De winnaar. De afgelopen dagen hebben de mannen en vrouwen zich zo goed en zo kwaad als het kan georganiseerd. De vrouwen hebben vuur en een geit, maar de groep is uit elkaar aan het vallen. Dat gekissenpis en dat geëmmer en dat geëikelde, dat gewoon... Nee, Nonneke, je begreep me niet goed. De mannen daarentegen vormen een veel hechter team. Ook al overleven ze al 6 dagen zonder vuur. Maar daar komt verandering in. Victorie! Walter wint de Robinson-proef en komt met een lokale visser thuis die de mannen vuur geeft. Voor de mannen kan het nu helemaal niet meer stuk. Bij de vrouwen gaat de sfeer van kwaad naar erger. En er wordt gedroomd van een kleiner team. Ik hoop dat het nog al 3 dagen regent en dat een paar mensen zeggen van ik trap. Ja. Maar het zijn de mannen die de eliminatieproef verliezen en naar de eilandraad moeten. Danny krijgt 1 stem meer dan Mark en moet zo als eerste de expeditie verlaten. Hoewel de vrouwen de eerste eliminatieproef hebben gewonnen, is de sfeer behoorlijk bedrukt in het kamp. Er hebben zich 2 groepjes gevormd, waarbij sommigen liever iemand hadden weggestemd, in de hoop zo een betere sfeer te krijgen in het kamp. Het is misschien heel lelijk van te zeggen van mij, maar ik had echt wel, ik wilde wel dat er een eilandraad ging komen. Ik had geen euforie van wauw, we hebben gewonnen. Ja, ik ook niet. Voor mij mocht er wel een eilandraad komen. Ik geef dat eerlijk toe. Vooral tussen Annelies en Mijntje botert het niet. Ze zorgt er soms voor in mijn ogen dat de groep te opgejaagd is en zich schuldig voelt wanneer hij bijvoorbeeld even is niet slecht te doen. Ik heb me altijd voorgenomen van in het begin van degenen die direct hier zijn om te winnen, die gaan eruit. Want die geven een slecht gevoel aan de groep. Ik heb gewoon het gevoel dat je me negeert en kort af bent. Ik heb misschien al 1 nacht op die 9 uur goed geslapen. Ja, maar Ik voel me zwak. Kijk, en als je een hekel aan me hebt, dan moet je het gewoon zeggen, want dan kan ik daar... Mijntje, dat heb ik niet. Echt niet. Dat meen ik, dat heb ik niet. En als ik een gevoel geef van dingen, is dat gewoon omdat ik wel op het einde van mijn krachten ontkomen ben. En ik dat erg vind voor mijn eigen. Dat is al. En dat je Oprecht. me negeert en daar voel ik me eigenlijk niet happy bij. Echt niet. Dus ik dacht, ik vraag het gewoon even eerlijk. Ja, dat is goed. En ik zeg het eerlijk terug. Maar dat weet ik dan. Annelies irriteert me toch wel, want zij is niet oprecht, zij is niet eerlijk. Zij lacht alleen als het haar uitkomt. In het kamp stelt Mijntje wel al haar vertrouwen in Jacobien. Het klikte meteen tussen de 2 vrouwen en nu kunnen ze elkaar nog maar moeilijk missen. Maar stel je nou voor dat jij of ik eruit wordt gestemd. Als jij eruit wordt gestemd, Wat ga je dan doen? duurt het denk ik heel lang voordat ik mijn draai weer heb gevonden. Maar als jij eruit gaat, dan zou ik echt doodongelukkig zijn. Ik voel me nu al, ik heb zoiets van, soms heb ik echt zo'n gevoel van wat doe ik hier. Het komt toch zoals het komt. En alles heeft een reden waarom iets gebeurt. Dus ja, ik ga me er eigenlijk ook niet meer moe over maken.
De mannen hebben eerder die dag de eerste kampgenoot naar huis gestuurd. Mark kreeg ook 3 stemmen tegen. 3 keer is mijn naam geschreven door de medebewoners. En was eigenlijk benieuwd wat voor effect dat had op de groep. Op zich merk je dat bij de andere leden dat weinig impact heeft. Mark had 3 stemmen tegen. En ja, dat zie je best wel dat dat dan toch invloed heeft. Echt zo van, ja, waarom denk je dat mensen op mij gestemd hebben of dit of dat? Daar heb ik dus echt totaal geen zin in. En ik denk dat als je 3 stemmen tegen krijgt, dat je dan gewoon het beste bij jezelf te raden kunt gaan van wat zou het misschien kunnen zijn. Is dat goed zo? Wat denk je? Goed zo? Hij leeft nog, joh? Hij leeft nog. God, hij leeft nog. Hey, als hij nou niet dood is, weet ik niet meer in. Van zijn kampgenoten zal Mark niets te weten komen, want er is een duidelijke afspraak over het stemgedrag. Er wordt niet gesproken over stemmen. Een aantal mensen hebben van tevoren voorgenomen om daar niet over te beginnen. En ook na het stemmen daar niet over te praten. En in Oostende dat ook, in Oostende. Ze werden gevangen en gelijk gebakken. En, Ja. Maar in Oostende ook zo, ja, dat is echt aan de zee, dat is echt nog vers. Na ruim een week hebben de mannen het prima naar hun zin zonder de vrouwen. Hun enige zorg blijft of een eiland Menchirip wel genoeg voedsel kan opleveren. Ook de vrouwen moeten ransoneren, maar met de groeiende spanningen komt de organisatie van het kamp nauwelijks van de grond. Sommige vrouwen vragen zich dan ook openlijk af of het niet beter zou gaan met mannen erbij. De voorbije nacht heeft op het vrouweneiland er nauwelijks iemand een oog dicht gedaan. De vorige avond hebben de dames zeewier gegeten en dat is hen niet goed bevallen. Ja, ik heb eigenlijk niet geslapen. Om de half uur moest ik opstaan omdat ik het gevoel had dat ik over moest geven. Ik voel me echt ook heel misselijk. Ik heb er straks nog even in het water gaan. Echt, dat is die zeesmaak, jongen. Ik zou weer kunnen kotsen precies, maar er kan gewoon niets uit. We hadden de hele dag niks gegeten, alleen kokosnoot. En hebben we het s'avonds op de nuchtere maag gegeten. En dat is te zout en te onbekend. Ik bedoel, ik eet wel zeewier, maar dan bij de Japanner. Op zo'n momenten denk ik altijd van, please, zet hier 3 mannen of 4 mannen op dat eiland en dat is allemaal volledig anders. Ja, dat weet ik ook niet, Annelies. Ja, volgens mij niet volledig, een klein beetje Ja, ik anders. heb ook dat gevoel, maar voor hetzelfde geld heb je hier ook drie van mannen op dat eiland. Hè. Ik bedoel, je kunt dat nooit op voorhand weten. Ik denk dat je er aan meer mee kunt lachen. Ik heb gewoon het gevoel, als me ene keer iets fatsoenlijks zou eten, dan ben ik weer weg voor 14 dagen. De mannen hebben een strenge voedselransonering en daar waakt vooral Dirk over. De meelpot hebben we nu 1 keer uitgebruikt. Ik denk dat we daar zeker nog 5 of 6 keer pannenkoekjes van kunnen bakken. De rijst is ongeveer nog half vol. Er wordt 1 keer per dag een meelproduct gegeten, dus of rijst of meel. En dat worden dan meestal pannenkoekjes, want die vallen erg in de smaak. En ik denk dat we daarmee precies uit gaan komen voor, tot een eventuele samensmelting. Dat ziet er vrij goed uit. Ja, een theevalpan is toch iets makkelijker? Kokospannenkoeken. Dat is lekker, dat is lekker, ja. Nee, dat is goed. Dat is lekker, man. Mooi. De vrouwen voelen zich maar zwakjes na hun zware nacht en kunnen ook wel een ontbijt gebruiken. Annelies gaat de pannenkoekjes bakken. Ah shit, de bloem is bedorven. De bloem is slecht. Nou, dat is nou net wat we nodig hadden, hè? Oh, het stinkt. Oh, gadver. De bloem. En wat nu? Wat gaan we er nu eten? Want we zijn allemaal toe aan een maal.
Volgens mij is het aan het gisten. Het ruikt naar gist, of niet? Het stinkt. Misschien kunnen we er brood van bakken. Nou, het wordt wel stinkbrood dan. Ja, ik weet het niet hoor. We hebben hier niet de keuringsdienst van waren, dus ik zou het niet weten. Ja, ik ga het wel eten. We hebben nog zoveel meel, daar wouden ze weggooien omdat het aan het gisten was. Ik zeg, ja, dat is gewoon gist, dat kun je gewoon opeten. En rijst hebben we ook nog zo'n bodempje. Na 8 dagen ziet de voedselsituatie er niet goed uit voor de vrouwen. Toen zagen wij dat er toch wel een ransonering moest komen. Zeker ik ben hier zo altijd wel de kok geweest. Dan ik dacht van ja, er moet toch wel een beetje geransoneerd worden. Nou, ik hoef dat niet hoor. Volgens mij worden we daar ook kots van. Diezelfde ochtend is er post. Er moet een nieuwe duellist worden gekozen voor de Robinson-proef. Kunnen we onze rustdag vergeten, vrees ik. Geeft ons het goede bericht maar. Heren, kies voor de Robinson-proef een nieuwe duellist. Die het beste raak schiet bij het andere geslacht. Boogschieten. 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 Ja, nee, het is niet waar boogschieten te zijn. Die het beste raak schiet bij het andere geslacht. Moet Cupido-pijltjes afschieten. Dan moet je gewoon die vrouw zo tegen zo'n ronde schijf zitten en dan moet je proberen daar juist naast te gooien. Een soort messenwerk. Ja. Dat is een circus, hè. Ja. Deborah. 0. 2. 8. Bij de dames wordt geloot en Jacobien gokt het juiste nummer. Wat moet ik aandoen? Ook de mannen laten het lot beslissen. Ja. Zal ik maar gaan? Ik ga even het water in, man. Weet je hoe ik ruik? Hoe ruik je? Ja, nee, een beetje mugolie. Oh, wat zou de prijs zijn, hè? Ik hoop iets van eten. Die druk op je schouder hoeft niet veel groot te zijn omdat we nou toevallig allemaal een zware dag hebben. Nou, ik ben bij je hoor, in gedachten. Dank je wel, Tori. Oké. Nou, heel veel succes, hè? Oké. We zijn trots op u, hè? Kom niet terug zonder haar adres, telefoonnummer. Zonder? Met. Oh, met. Jongens. Veel succes! Bye. Mannen, nice wachten, hè? Ja. In dit duel moeten Raymond en Jacobien bewijzen hoe trefzeker ze zijn met een katapult. De mannelijke duellist is de 42-jarige Raymond de Graven, een zelfverzekerde biker. Ik kan het alleen maar ervaren dat mensen graag met me omgaan. En is dat niet, dan zeg ik altijd van, dan meld het even. Dan weet ik in elk geval dat ik daar geen verkeerde energie in moet stoppen. Raymond neemt het op tegen de 31-jarige journaliste Jacobien Huisman. Ze zeggen het leven begint na 30 en ik voel me inderdaad, ik ben nu 31, maar ik voel me heel erg goed in mijn vel. Maar het testen van jezelf is echt wel voorbij. En dus dat gaat nu compleet opnieuw beginnen, onder heel barre omstandigheden. Jacobien en Raymond, welkom. Achter mij in die prachtige stellage staan 10 borden, voor ieder 5. Het is de bedoeling dat jullie zo snel mogelijk kapot schiet met behulp van deze katapult. Wie als eerste al zijn borden kapot heeft geschoten, wint. Oké, dan kunnen we beginnen. Jullie mogen jullie plaatsen innemen. Concentratie. Klaar? 3, 2, 1, start.
Ah, shit. Ik heb vroeger zelf kattenpuls gemaakt, dus ja, dat is niet zo moeilijk, hè. En ik ken goed met die dingen overweg, dus ja, met de meeste wapens ken ik wel goed overweg. Eerst nemen we even afscheid van Jacobien. Jammer, goed geprobeerd. Er komt natuurlijk wel nog een verrassing jullie kant op. Maar dat zien jullie wel. Bedankt. Tot de volgende proef. Straks in Expeditie Robinson komt Raymond het een en ander te weten over het vrouwenkamp. Ze willen dat wij winnen. Ze willen niemand kwijt. Ze willen iemand kwijt.